Joey is geboren met zuurstofgebrek. Hij heeft een vorm van autisme en een verstandelijke beperking. Joey werkt 1 dag per week op een manege. Voor Joey is deze baan een zinvolle dagbesteding waar de manegebezoekers maar wat blij mee zijn. Op het moment dat Jan de stal ingaat, is hij niet een man met een beperking, maar inderdaad een boer in hart en nieren. Zonder de zorgboerderij zou er weinig overblijven van de Jan die hij hier geworden is. Hij heeft zijn eigen plek gevonden en dat heeft Jan tot een tevreden en gelukkig mens gemaakt. Je moet niet kijken naar wat je niet kan, maar kijken naar wat je wel kan. Als kind heb je altijd de zorg en aandacht nodig van je vader of je moeder. Of iemand anders die voor je kan zorgen. Heb je als kind een verstandelijke handicap, dan houdt die zorg niet op. Die gaat een leven lang door. Vader Henk is inmiddels 78. En dat betekent dat hij niet zo heel lang meer intensief voor Mariska kan blijven zorgen. Dat stukje is wat ik juist eng vind. En dat was een spookbeeld, hè? Dat wilden we niet, want dan voelt ze zich niet gelukkig. Daar is een oplossing voor. Een netwerk van mensen die de zorg van haar vader uit handen neemt en Mariska opvangt als ze er straks alleen voor komt te staan.